Welcome naar de maand van juni. Dit is de lezing voor jullie maagmensen. Alrighty maagmensen. We gaan even kijken. Je hebt intuition. In de eerste weken use your intuition met een Ram, Leo of Ram person. Your intuition. Dat helpt je met een Ram person. Gebruik je intuition. Luister niet naar deze Ram mensen. Deze person is een manipulator. Use your eigen intuition. Oké? Dan we hebben een new birth. Je komt uit op een situatie met een Leo en een boodschatten. Omdat je gaat even vertellen over deze Leo en boodschatten. En dat een boodschattenperson heb je betaald heel veel geld om soms soort van data en documentatie te krijgen. Van ik, de Steenbok vrouw. En de boodschattenperson heb je betaald heel veel geld om data. En wat je hebt gekregen is dat de Steenbok mens wil de referentie van een Steenbok zakenvrouw. Omdat wat deze Steenbok person heeft gedaan is de data en informatie van een Steenbok vrouw, 50 jaar en ouder, wil aan een Leo gegeven en probeer aan Leo de vrouw zaak over te nemen. Dit is een criminal situatie en jullie maakmensen gaat de waarheid vertellen dat Steenbok was degene dat betaalde heel veel geld om de referentie van een Steenbok vrouw 50 jaar en ouder te krijgen. Een eind komt en je maakt een eind omdat je komt in heel veel problemen, jullie maakmensen, door een Steenbok vrouw. Het touwe moment komt op voor deze Steenbok man of vrouw, omdat een corporation have now, en de overheid institution have now gezien, dat is een Steenbok person dat heeft betaald jullie maakmensen om in zaak met de Steenbok person te gaan om haar references te krijgen, zodat zij kunnen het aan een Leo gaan geven. Innocent, je komt achter dat iemand was innocent. Je komt achter dat de Leo en de boodschappen had gelogen. En dat de Steenbok vrouw was innocent. Oké? Ze is onschuldig over wat ze heeft gezegd. Dus, deze boodschappenvrouw en Leo vrouw is zeer deceptieve. Je eind some sort of a connection met een kreef. Omdat je recognize dat deze kreef ga je in de pits halen. In de donker van alles halen. En je beëindigt een connectie met deze kreefmensen. Met de scorpionen. Je zit te end some sort of a karmatic situatie met de scorpion. Je gaat even scheiden. En de karma tussen u en deze scorpion wordt geneest. En dat is best wel goed. Nou, in de eerste week, wat je heeft mee te maken is je eigen energy vibration. En de eerste week, je behind some sort of a relatie of gescheiden of eind met een boodschappenperson, omdat je recognize dat deze boodschappenperson was alleen in de relatie met jou voor geld. Dan in de eerste week breng je balance to problemen waar een boodschappenperson heb je ingebracht, omdat een boodschappenperson heb je geld betaald om some sort of a data, business data, ondernemingsinformation van een steermaker of Steenbok person te krijgen om te geven aan een Leo. En je vertelt de waarheid hierover en je eindigt deze situatie. Het oude moment komt op voor een boodschappenperson in een corporation institution, omdat jullie hebben verteld precies wat deze boodschappenperson hebben je gevraagd te doen tegen een steermaker of Steenbok person. Een oude vrouw, 50 jaar en ouder. En haar zaken, wat deze boodschappenperson heb je betaald om te
te doen. Oké? Sorry, mijn door. Hoi. Hallo. Hallo. Ja, ik kom eraan. Sorry, mensen. Hallo. Ja, ik ben even bezig. Doei. Dus, dames en heren, ik ben weer terug. Ja, dus nieuwe liefde komt binnen voor jullie maakmensen. Sommigen van jullie gaat even werken aan je relatie. Sommigen van jullie is van op de hoogte wat is gebeurd. En sommigen van jullie gaat echt werken aan je relatie. Sommigen van jullie is bang voor wat is gebeurd, omdat je bent nou terechtgekomen in een rechtszaak en is door een rammelie of boodschap persoon. In de huis van de 10 huis, je hebt mee te maken met een Steenbok persoon. En nou, ik zie met deze rechtszaak, de rechter gaat zeggen, nou, mag mensen, ja, het is wat het is, maar je bent aan de volste benodigheid de contract gaan even afnemen aan deze Steenbok persoon. En je probeert deze Steenbok persoon reputation kapot te maken. En je moet deze contract uitbetalen. Dus ik zie dat, ja, het is zoiets als je probeert balance te doen voor deze Steenbok persoon. En je recognize, ja, ik ben fout geweest. In de derde week, cycle is nou gehoven met een rechtszaak. En de rechter gaat je, is zoiets als de rechter, het is echt, de rechter recognize dat, ja, jullie maken mensen, weet precies wat je was aan het doen. En je moet je verantwoordelijk even opnemen. Dat komt op. Ik zie dat sommige van jullie mensen wil een excuses aanboden aan een stiermaker of Steenbok person, maar deze persoon wil geen excuses. Deze persoon recognize dat daar is geen excuses dat kan genezen een situatie dat is gebeurd, omdat deze persoon identity en informatie was verschuiven door jullie aan de volste benodigdheid. En deze persoon staat stevig in zijn schoenen. Deze persoon is beschermd door de wet vanwege wat je hebt gedaan. Deze vrouw is nou van op de hoogte en weet dat u hebt gedaan. Heel veel van jullie behind some sort of een network en connectie met de rammensen, omdat je recognize dat deze rammensen have creëerd heel veel problemen voor jou. En je wordt succesvol over een rammensen en je gaat weglopen van deze situatie. Je bent goed weggekomen. En nu mensen gaat even bekijken en onderzoeken de netwerk en de samenwerking tussen een ram en een crave person. Oké. Dan willen we kijken de laatste week. De laatste week is de energie van de Raad van Fortune. En de energie van de Raad van Fortune heeft mee te maken met je geluk komt terug. En jullie mannen, jullie zakenman, je recognize dat de cycle is over. Jullie zakenman gaat even nadenken om te gaan relocatie, te gaan verhuizen. Vanwege dat je recognize dat je bedrijf is door weerwater gekomen en is tijd om
te gaan verhuizen. Dan zien wij die energie van u en je zakenpartner. Jullie mensen recognize dat je zakenpartner en kreef is onder some groot onderzoek. En de kreef had some soort van groot rugzak dat jij bent ook bij getrokken. En ik zie dat je wil gewoon weg hier van deze situatie. In the house of the karma, ik zie dat je behind some sort of a connection with a Scorpion of vrouw. And you overcome some sort of a problem that a Scorpion vrouw heeft in je leven gebracht. This is about the Scorpion vrouw. That you now recognize that deze person was connected with some sort of an oneerlijke situatie met een kreef. En je beëindigt de situatie. We gaan even bekijken. Nieuwe liefde komt binnen. Sommige van jullie maakmensen is nou verliefd op een stiermaak of stenbok person. Sommige van jullie maakmensen willen gewoon terug bij some sort of a dienst en service van een stenbok person. Maar deze stenbok ga je niet aannemen vanwege doordat deze stenbok is van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat je hebt gecreëerd in the beginning. Then as we recognize de situatie in de eerste huis. De eerste huis kan je even goed nadenken en recognize dat een boodschapperperson was niet eerlijk en oprecht. In je tweede huis, je wordt succesvol, maar je moet een grote bedrag uitbetalen vanwege door een Scorpion of vrouw wil jouw verbruik omtekenen, stiermaak of stenbok van vrouw en je moet een groot betaling uitbetalen. Dan zien wij die energie van de derde huis. En de derde huis is dat je komt achter dat ja, nou je moet gaan relocate omdat je zaak komt in weerwater. Heel veel rechtszaak met je zaken. En je wil gaan verhuizen. Je zit daar te denken om te verhuizen. Issues met je family komt terug. En je zit om terug te gaan naar de land van je family afkomst. Oké, we maken mensen. Dan met de Leo's. Sommige van jullie was verliefd op een Leo. En je recognize dat deze Leo willen echt alleen geld en materialistische stability. Heel veel van jullie zag een Leo, je zag een ram en je zag een stier. Okay? And it is so, it says your liefde was overall. And now you recognize a stenbok is de liefde van mijn leven. Dus je liefde lag bij een stenbok. Maar je hebt so, it says, je bent desperate, whether als deze stenbok zal echt met jou in gesprek gaan. Omdat je recognize dat je hebt iets gedaan tegen deze persoon. Dus in je eigen huis is nieuwe liefde. Kom binnen, sommige met een Leo, sommige met een ram zal ik niet doen. Met een stier, ja, met een Leo, nee. De Leo is alleen voor geld. In the house van je reputation, de tiende huis, je probeert een stenbok person, zijn reputation terug intact te brengen. You recognize dat deze stenbok mensen was beschermd door some sort of an organization. En ik zie dat deze stenbok mensen overkomen wat je probeert teken, hij of zij te doen, is een vrouw. En is in de 10th house, dus is echt een stenbok. In de huis van huwelijk, je probeert aan je huwelijk te gaan werken, maar je recognize dat je hart lag bij een stenbok, oké? Dan ik zie verdriet. Verdriet in de sense dat je overkomt een ram of boodschapperperson voor wat ze heeft gedaan. En hoe ze heeft gecreëerd heel veel problemen. Je wordt succesvol hier overkomen. Je probeert aan je huwelijk aan te werken met een stenbokvrouw voor sommige van jullie. In the house van contract, you behind some sort of a contract with a crave person. You recognize that there's a crave person was connected to some sort of an oneerlijke spelletje. En jij ook en je behind de connectie tussen u en deze crave buitenlanders mensen.
Karma is dat je probeert je karma te genezen. Er was heel veel karma en je probeert je karma te genezen en een situatie achter jou te laten. Dus ik zie voor heel veel van jullie dat heeft mee te maken met een buitenlandse boodschapperperson. Een tower moment komt op voor deze persoon. En ik zie dat jullie vrouw wordt succesvol overkomen als Scorpionetje. Vanwege dat mensen recognize dat deze Scorpionetje misschien is een sister of een vriendin of zo. Het creëert heel veel karma's voor jou. En het tower moment komt op voor een steenbok. Omdat mensen is nou achtergekomen wat een steenbok heeft. Ja, een steenbok. Wat een steenbok heeft gedaan. Mensen now recognize how een steenbok hebben ze echt opgelegd heel veel geld van en noem heel veel geld van een boodschatter. Have een steenbok opgelegd heel veel geld en neem heel veel geld van een steenbok. Een onderzoek is geplaatst aan een buitenlands meisje, een ram en een kreef. En deze mensen zijn van het buitenland, is geboren in een ander land. Een rammensen en een kreefmensen is onder onderzoek voor wat ze heeft gedaan. Ik zie dat sommige van jullie was verliefd op een Leo, maar je gaat het afgebroken omdat je recognize dat deze Leo is alleen voor geld. Heel veel van jullie gaat scheiden en je maakt je zorgen. En je hebt problemen ook met werk en op de zaak. En ik zie dat ik probeer some sort of a spelletje te doen en some sort of a pleasure seeking. En daar heb je geen zin in. En je hebt het afgesneden directly. Je komt achter dat een ramlie of boodschatter een ram heeft. Een RAM medewerker hebben gewoon some sort of a data en informatie voor jou genomen of verbruiker. En ik zie dat je staat stevig in je schoenen en je neemt het best wel terug. En rechtszaak is hier en ik zie een cycle wordt gehouden voor rechtszaken. En sommige van jullie maakmensen moeten heel veel gaan betalen. Jullie maakmensen gaat even recognize dat het is best dat ik ga even richting mijn familie. Vanwege doordat wat is gebeurd hier, wil ik nooit meer meemaken. En je gaat richting je familie. Dames en heren, ik ga je wensen een fijne maand. Namaste, tot de volgende keer.